De Raaf van Edgar Allan Poe, vertaald door Jacob van Lennep, gelezen voor LibriVox.org in het Nederlands door Anna Simon. Het was een middernacht, droef en donker, en bij het eenzaam lampgeflonker zat ik in mijn stille boekcel, moe van het lezen, duttend neer, toen me opeens een haastig tikken uit mijn sluimering opkwam schrikken. 'Tis, zo dacht ik, een bezoeker die wat laat is in de weer. Wie zou het zijn, die nu zich aanmeldt en zo laat is in de weer? Ik wachtte geen bezoekers meer. Ach, verbeeldingsvreed vermogen roept zo helder voor mijn ogen, en die midnacht en mijn stemming, bij zo droef en donker weer. Ik had vergeefs in oude boeken geestverstrooiing willen zoeken, uit mijn ziel de rouw verdrijven en de herinnering aan Glyceer. De engelen, toen zij haar ontvingen, de engelen noemden haar Glyceer. Ik noem haar aardse naam niet meer. Ik zag het verstervend haardvuur schijnen op de zijden hanggordijnen, die, als van een tocht bewogen, ritselend golfden op en neer. Bleef het getik voortdurend horen, en ik dacht, wie komt mij storen? Wie toch is hij, die daar aanklopt, en zo laat is in de weer? En ik herhaalde, een nachtbezoeker, die wat laat is in de weer. Ik wachtte geen bezoekers meer. Dan stond op, daar ik mij vermande en mijn dwaze schrik verbande. Binnen, riep ik, wie gij zijn moogt, en vergeef, zo deze keer, ik uw licht wat lang deed wachten, ik was verzonken in gedachten. Ik had meteen de deur geopend. Nu, mejuffrouw of meneer, kom vrij binnen. Maar daarbuiten kon ik juffer zien, nog heer. Ik zag er duisternis, niets meer. In die duisternissen glurend, stond ik lang nog voor mij turend, dromen dromend, als geen sterveling immer heeft gedroomd weleer. Maar ik vernam geluid nog teken, niets kwam hier de stilte breken. Ja, een woord toch hoorde ik spreken, 'twas uw lieve naam, Glyceer. Ik zelf, ik sprak hem fluisterend, en ook de echo riep, Glyceer. 'Twas mijn echo en niets meer. Ik was met huivering door de leden in mijn leunstoel weergegleden, als zich dat getik herhaalde, luider nu dan de eerste keer. En terstond, wat dwaze vrezen, riep ik, het zal de nachtwind wezen, die een takje tegen het venster doet bewegen, heen en weer. Het is een takje tegen het venster zich bewegend, heen en weer. Het is een takje, en niet meer. Ik schoof nu even het venster open, en, onmiddellijk toegelopen, stapte een zwarte raaf naar binnen, statig als een kloosterheer. En, niet groetend, niet verbijdend, maar de brede vlerken spreidend, vloog hij op en zette dadelijk op mijn kamerdeur zich neer. Op de palleskop daarboven zette zich de vogel neer, zat de pronk daar en niets meer. Hoe droefgeestig, bij het aanschouwen, kon ik slecht een lach weerhouden, om het deftig zelfvertrouwen van die zwartgerokte heer. Zoekt gij, vroeg ik, puik der raven, in dit huis een veilige haven, ver van Pluto's droeve rijken en het grimmig spokenheer? Zeg mij, nachtraaf, hoe uw naam is bij het grimmig spokenheer? En de raaf sprak, nimmermeer. Dat somtijds de raven spreken, was reeds vroeger mij gebleken, maar deze stem klonk mij in de oren als uit onbekende sfeer. En dan, wien werd ooit tevoren zulk een vreemd bezoek beschoren, en bij wien zette ooit een nachtraaf op een kamerdeur zich neer? Zette een vogel op de helmkam van een palleskop zich neer, die zo heette nimmermeer? Onbeweeglijk neergedoken had de raaf die naam gesproken, met een nadruk zo gewichtig of het een spreuk waar, rijk in leer. En niets verder deed hij horen, tot ik, in gepeins verloren, tot mijzelf sprak, mij verlieten al mijn vrienden, keer op keer. Morgen zal ook deze weggaan, als zij deden, keer op keer. Maar de raaf sprak, nimmermeer. Schoon het antwoord mij verraste, dat zo juist op het vragen paste, ik dacht, licht, dat hij op dat antwoord als zijn ganse voorraad teer. Mogelijk moet met vrede rampen zijn gewezen meester kampen, mogelijk drukten bittere smarten vaak de ziel diens meesters neer. En herhaalde vaak die meester, drukte zielsverdriet hem neer, droef refrein van nimmermeer. En, terwijl op die gedachte, spijt mijn leed, ik heimelijk lachte, zag ik uit mijn leunstoel opwaarts naar die vogel, zwart van veer. Zat ik, rustig neergezegen, bij mijzelf te overwegen, wat wel het beest, dat ginds de pronk zat, deftig als een kloosterheer, zwart en glanzig, stuurs en grimmig als een trotse kloosterheer,
meende met dat nimmermeer. Ik zat in diep gepeins verloren, en de raaf keek of zijn toren mij het harte wou doorboren, strak en starend op mij neer. Ach, die blik, t'was of hij beelden mij herriep vol smart en weelden, en mijn hoofd school weg in kussen, het kussen dat zij zelf weleer had doorstikt met zijde bloemen, waar ze op had gerust weleer, maar helaas voortaan niet meer. Toen was het of ik walmen speurde, of een balsem mij omgeurde, mij een wierook zacht bedwelmend tegenwaaid uit hoger sfeer. Ach, zo riep ik, bied dan goedheid mij den zwijmeldrank vol zoetheid, die mijn zielsbedruktheid wegwist met herinnering aan Glyceer. Geef, o geef, ik wil haar vergeten, ja, vergeten mijn Glyceer. Maar de raaf sprak, nimmermeer. Vloek, profeet, hoe ge u moogt heten, borst ik uit, van spijt bezeten, dier of duivel, zij de boze, zij het gure winterweer, u naar dit verblijf van smarten, afzond om mijn rouw te tarten, zeg mij, o, ik wil het weten, eer het lijden mij verteer, is er balsem voor mijn wonde, voor mijn leed, eer het mij verteer? En de raaf sprak, nimmermeer. Vloek, profeet, hoe ge u mocht heten, dier of duivel, doe mij weten, zei ik, het is bij God daarboven, dat ik sidderend u bezweer, zal van wedom thans bevangen, eens mijn zieletroost erlangen, zal zij eens het aanschijn weerzien van mijn zalige Glyceer, weer in reiner lucht hereend zijn met mijn zalige Glyceer. En de raaf sprak, nimmermeer. Moog dat woord uw les te wezen, riep ik, driftig opgerezen, weg van hier, gij onheilsbode, keer naar Pluto's donker meer, blijf geen pluim hierna die het melde wat uw logen mond mij spelde, laat voortaan mij eenzaam treuren, zie, ik open het venster weer. Ga, ontsla mij van uw bijzijn, blaas of kraai den aftocht weer. Maar de raaf sprak, nimmermeer. En de raaf is tot op heden van zijn plaats niet afgetreden. Op die bleke kop van Pallas zit hij als gemetseld neer. Zit hij uren achter uren als een dromend spook te turen, en het lamplicht geeft zijn beeldnis op de wand geschaduwd weer. En wanneer ontdoet mijn ziel zich van de vloekverschijning weer? Ach, ik weet het. Nimmermeer. Einde van de raaf. Deze opname bevindt zich in het publieke domein.